Dit is West in 60 seconden. Zijn de nieuwe bushokjes in Den Haag wel hufterproof? De afgelopen tijd zijn er zo'n 1100 nieuwe hokjes geplaatst. Toch gaan er nog steeds zo'n 6 per maand kapot. Dat zijn er net zoveel als in de oude situatie. Toch zegt de metropoolregio die de hokjes plaatste dat de nieuwe hokjes veel veiliger zijn. Een nieuw evenement rond Parkpop dit jaar, na Night at the Park voor Parkpop, kunnen muziekliefhebbers nu ook terecht op After Jam at the Park. Op het evenement zullen onder meer Roy Kroes, Ray-zangster Nen Milan optreden. Tijdens de Haagse Veteranenavond zijn woensdagavond op het stadhuis verschillende generaties veteranen in het zonnetje gezet. Het is voor de 11e keer dat dat gebeurt, aan de vooravond van de Nationale Veteranendag, en die is komende zaterdag. Na Den Haag heeft nu ook het Westland een voedselbank speciaal voor dieren. Wie weinig geld heeft, kan voortaan in Schravenzande terecht voor de hondenbrokjes, het kattenvoer of het vogelzaad. Tot zover West in 60 seconden.